Het is een oud gezegde. Snoeien doet bloeien en de herfst is een prima jaargetijde om te snoeien. De rozen. Ja, rozen bloeien tot aan de vorstperiode door. Dus dat is zonde om die nu helemaal terug te snoeien. En het gevaar bestaat dan ook dat ze invriezen en het niet overleven. Ja. Dus nu knip je alleen de uitgebloeide bloemen eruit, zoals hier. En in het voorjaar pas, na de vorstperiode, moet je niet te lang mee wachten, knip je ze helemaal terug, zodat ze mooi compact blijven. Ja, dan mag je echt wel zo'n 10 centimeter boven de grond mag je ze dan terugsnoeien. Dus nu alleen voorzichtig wat bijknippen. De vaste planten sterven in de winter af. Ja, en dit ziet er natuurlijk niet zo heel erg mooi uit. Nee. Dus je kunt hier eigenlijk alles wat er ingedroogd is ook wegknippen. Ja. Tot op de grond? Ja. En laat het vooral lekker liggen in de winter. Want dat dekt weer een beetje de plant af, maar zorgt ook weer voor voedingsstoffen. Ja, deze cornus die is super mooi. Maar je ziet hier staan allerlei vaste planten onder. Dus de takken die hier beneden zitten komen dadelijk in het voorjaar een beetje in conflict met de vaste planten die eronder staan. Dus nu kun je een beetje esthetisch ook gaan kijken van wat zit me in de weg en wat niet. Een beetje net zoals wij naar de kapper gaan, zo doe je dat ook zoals met... jij naar de kapper ja, als ik naar de kapper ga. Bepaal je ook van wat model vind ik mooi bij de plant, wat past goed in mijn tuin. Juist als je een kleinere tuin hebt is het belangrijk om een mooie vorm erin te houden. Deze mag nog? Nee, die daar beneden. Deze is het wat meer. Je ziet hier een klimplant die heel erg hoekert. En het komt hier ook weer in conflict met de herfstaster die eronder staat. En het vangt natuurlijk heel veel wind dadelijk. Dus deze gaan we ook een beetje in model knippen. Kijk, deze vlinderstruik is bijna uitgebloeid. Dus ik zou zeggen? Nee. Nee? Nee. Oké. Nee, een stelregel is eigenlijk alles wat in de zomer bloeit of in de late herfst, zoals je nu nog ziet, dat mag je pas in het voorjaar terugsnoeien. Na de vorstperiode, want anders bestaat de kans dat het stiltje gaat invriezen. En dan kan de plant kapot gaan of hij komt heel slecht terug. Maar je mag daar niet te lang mee wachten. Want als je het te laat doet in het voorjaar, dan bestaat de kans dat je bijna tot geen bloemen aan je struik krijgt. Nou zit je dadelijk ergens in april zo ongeveer dat de vorstperiode voorbij is. Misschien al eerder, ligt een beetje aan de weersomstandigheden. Dan mag je deze echt rigoureus terugsnoeien, omdat hij heel hard groeit. En doe je dat niet, dan heb je over een paar jaar zo'n gigantische struik staan. Ja, dan wordt hij te groot voor je tuin. Heel veel mensen herkennen misschien wel de plataan. Ontzettend snelle groeier. Daarom wordt hij ook vaak ingezet met leivormen. Zij als afscherming bij de buren of als parasolvorm, want hij geeft natuurlijk lekker veel schaduw. Dus die moet elk jaar bijgesnoeid worden. Het beste kun je dat doen net voordat hij blad laat vallen, want hij laat heel veel blad vallen. En dan knip je hem eigenlijk terug. Je ziet hier de aanhechting. Je ziet daar de dikke hoofdstam en daar de kleinere. En allemaal die kleine takken die kun je dus rustig terugsnoeien als hij dadelijk net iets meer doorkleurt voordat hij zijn blad laat vallen.